Hi, mijn naam is Corny Pana. Ik woon in Bloemendaal, Manitoba, Canada. Mijn phonenummer is 204-381-2798. Ik weet dat er veel mensen zijn die er meer van live kennen, klarer reden kennen en beter de elektronische zaken kennen. Maar ik zei dat de live in deze wereld op zeer veel steden mangelt en ik hier er niet veel van reden, doorheen merk ik deze video's. Wenn je dit wat weet is, dan druk den subscribe-knop. Check dat wieder naar je vriend. Ik doe niet zeer advertisen, aber we kunnen dat verspreiden, dat je dat wieder checken. Wel, we zijn meer live in deze wereld aan te krijgen. En dan, wenn je subscribe drukken, dan word je alle week aanhoren, wanneer mijn video's uitkomen. Alle zin s'morgens heb ik een frische video. En wel we meer live in deze wereld aan krijgen. Laat je gewoon die video's bechecken.